grappig. Dan willen ze net met papa en mama een foto gaan maken. In de boog. Komen we weer aan. Goedemiddag. Hallo. Dat je nog op televisie ziet. No. Hallo. Geen meg of ik ook? Nee, echt niet. Ja. Ugh. Bijna Proficiat. Meneer Huus. Ja, Ja. Proficiat, mevrouw Dankjewel. Huus. Nou, Geert en Mariet. Geert en Mariet Ja, vind ik klopt. leuker. Nou, we reden hier net langs. Ja. Want even voor alle duidelijkheid, dit is geen afgesproken werk. Nee, echt. We zien ook doornemers getipt. Oh, dat Nee, is nee, nee, zeker. serieus, serieus. Maar wat ik zo leuk vind, ik doe die foto. Jij ook, man. Dat waar nou. Nu zal ik wel beroemd worden op de, hè, als ik op de lijn word. we weten. Ja. Want ik dacht al. Best ik een dochter? Ik ben de dochter, ja. En dat is de zoon. Nou. Liek het? Ja. Ja, het Wacht neusje. maar. Neus is angers, hè? Neus is Ja. angers, Dat maar... is van Bab, de neus, denk ik. Oh, de neus van paap. En dan moet je mijn broer even kijken. Hè. Dat is de laatste. Maak je ook proficiat, hè? Ja, dankjewel. Ja. Dank je. Ja. Ja, dat is de kleinzoon, de kleinste die we hebben. De jongste. De jongste. Ja, maar dat duurt er gar niet, Geer. Als oma zegt van, dat is de kleinste die we hebben. Ja, hij is Zo klein dus ik ga niet, man. Dat best moest Zijn kijken. zusje is groter, hè? Ja, dat Ja. moet nog komen, hè? Dat moet nog komen. Maar ik wil Is vandaag ook de dag? Ja, Vandaag precies. is de dag. Ja, die hebben dat gedaan. Dat geloof nemen ze meer, dat wij hier nou toevallig langs gereden Ja. zien. Dat is echt Nou, echt en toeval. ik zal ook zeggen, een paar jaar geleden zien we hier vlakbij bij een mevrouw geweest en die wordt op 10 dagen 100. En die had je ook meer zo'n kleuren en dat zo gebied vanaf de, wie had het, de streekweg? Ja. Zo gebied, die kleuren. Toen dachten we van, door is een feestje en we zoeken het cijfer 100 en toen dachten we van, dan moeten we ook eens gaan kijken. Hebben we toen nog aan, nou ja, hebben we toen nog aan de fly gezet. Dus Ja, die heb ik niet. Fly doen we niet. nee, we hebben net een broodje gegeten, dus ik heb hem goed. Welke toevallig hier nemen dan? Ja. Oh, Wat dacht ze, dat kijk ik niet loten. Ik zeg net tegen die jongens, ik zeg van, als we hier nou zo rijden, is een leuk stukje tegelen. Want dit is een leuk stukje tegelen, heb ik altijd gevonden. Hè? Kerk en zit een bekker er nog? Nee, nee, dat is weg. de wekker is weg, er zit zo toe op de hoek en Ja. de slechter is ook weg. Oh. Dus we hebben hier niemand meer. Nee. Paul Dings. Zit ik niet. Nee, zit me niks. De slechter, is Maar- ook weg. Oh, dat komt Maar wie en woonde de- hier pas 4 jaar? Echt hoor, Vandaag precies 4 jaar ook nog. Ja. ook dat nog. Ja. Dus je ziet 4 jaar geleden op trouwdag ziet je verroest. Ja. Vindt u het nou zoiets? Dan moet Wee. het toch... Ja, weet je. Oh. Dan, nou, op den dag is het toch lekker samen een hapje eten of zo? Oh, maar hè? dat hebben we gewoon Oh, met wel. de kinderen ook gedaan. Hè? Oké. En waar heb je eerst gewoond? Op Venloseweg. Venloseweg. Help me even. Ja, dan moest het van Allerzoet naar Ja. Venlo. Ja. En dan aan de rechtse kant. Maar was dat Venlo of Tegelen dan? Tegengeboren. Pas Nee, op, nee, niet zo. Nou ja, het leed natuurlijk wel een klein beetje geveulig, want hoeveel Venlo-neren zien er niet die verzwiegen dat ze in Tegelen in het gashuis Ja, ja. geboren zijn, hè? Ja. Ja. Ja, doe we ook, hè. Dat is die Die is net als mijn Venlo's, hè. Die zijn gewoon in Venlo geboren. Oké. Die ziet echt tegels. Maar we zijn wel tegels, hè. Allebei. En waarom ziet je veel, wordt je wat kleiner geworden? We hadden een joekel van huis en we hebben een bedrijf gehad. Ik heb altijd gehoord dat we wel in de keramiek gehad. Aardewerk. Dan zit ik net nog tegen hem te vertellen, want hij vroeg, ja, we kennen hem zien, mens, kijk. Hè, want ja, die zussen hier een paar en deze komt rijden, Die want showen. Ja. ja, sjouwen. Want Ja, dat Ja, is ja. van steen en van pannen, hè. En niet van putjes. nee, bakstien en daakpannen, ja, maar ja, ja. als ze tegelen zit ze ook al gauw. Ja, want En ik kom ook klein. jullie gooien pottenbakkers komen hier. Vroeger zat er heen, weet wie veel. Ja. Allemaal die pottenbakkers. Ja. Ja. Maar een dat groot is handel allemaal in niet meer. keramiek, wat Ja. deed je dan? Ik bezorgde overal bij de bloemisten. Aan tuincentrums. Vazen en zo? hè? Ja, Echt hoor? ja, allemaal dat spul. Ja, glaswerk, noem maar op, alles wat er toen nog niet was. Ja, en zodoende. Leuk werk? Dat is altijd leuk geweest. Ja? Waar van 's morgens vroeg bis 's avonds laat. En in de weekend. hè. En de weekend, als het nooit geen vrij. Vroeg de kinderen maar Ja. of die pap kennen.
Wat bleef? Vroeger was dat zondags. Dus hij Oh, dan hij komt aan het vlees snijden. Ja, wordt er echt zoveel weg? Lange Afdoorwerk, werken. lange Vlug dag. weg. Lang daar. Lang daar. Soms laat toe. Ja, Ja, Die ja. dug al in bed. ja, dat lopen ze hier in bed. Maar wel een leuke vader. Jawel. Jawel. Die zondagen dat er het vlees zet gesneden Dat is was. wel wel leuk. leuk. De vlees die op Ja, zondag- precies. Ja. Ja. Maar heb je dat nooit als vervelend ervaren dat er zoveel weg was? Ja, ik denk het wel. Dat Ja. is niet beter. De wet niet beter, Nee, maar. dat weet- Ja, dat weet je Ja, ook niet. nee. Ja. Het zit waarschuwen ze. Ja, dat was alleen maar mannen. We wisten niet Voor dit beter. hier hè. prima. Ja? En hoeveel kinderen heb je? 2. Twee. Hij Oh, dus- die eerst en hij de laatst. Je ziet geen tweeling? Nee, Maar zou ik is ze het wel net? zeggen. Hij is van de 10e en hij van de 26e mei 4 jaar. Oké. Uit elkaar. Goh. Hij is goed gegroeid en had oogvinger. Je hebt ze toch goed gekregen. Ja, Ja. Dus terwijl hij dag en nacht zo Ja, ongeveer ja. weg wordt geen toes. Ja, ja, en toen ze Ja. werk doen en ook nog in de put. En de boekhouding aan, die moet ook gedaan worden. Oh, dus je zult ook nog wel een beetje in de groothandel ook nog. Ja, ja. Mijn god. Daar heb je misschien wel harder werk als hem. Nou, dat weet ik niet. Nee, niet op dit schuut, hè. Nee, achter iedere sterke man staat ook een sterke vrouw. Dat klopt, dat klopt. Ja. Maar als ze die niet is, is er niet aan te beginnen. Ja. Hè? Ja, klopt. Dus, Had je dan nog, nou allebei, had je vroeger nog tijd voor hobby's of zo? Oh joh, Ja? sporten. Hier op Dat, dadelijk. hè. Die heeft al Oh ja, maar die ken ik wel. Die bestond al heel lang. ja, ja. vroeg nog ja, hoe lang dat er erbij is. Ik ben er vanaf 60, 64? ja, goed, Ja. 1964 ben ik erbij. Ik ben nu een beetje rustend net. Rustend lid. Ja. Dit is door de aardse best er Ja, of dit ja. langs bij de vereniging Ja, is op dit moment. Ja, ja. Hij heeft nooit gespeeld, hoor. Ik heb altijd in het decor gezeten. Decor maken en het Luid. licht verzorgen, wat zo En licht. allemaal dat dingen meer. Dus je stond letterlijk in de coulissen. Ja, Ja. ja precies. Ja. Zien er wel eens dingen dan gebeurd met die decors? Of denk je dus een voorstelling dat je dacht van, oh, nee, Ja, ja. die deur had je eigenlijk open moeten Moet gewoon met die... gewoon. Ja? En Ja, van dus- alles uitgesproken, hè. Oh ja? Dat is wel voor de spelers. Ja, dat was altijd op de laatste voorstelling ging altijd fout. Er wordt er van alles Ja, fout. uitgehold en, Gehold, die van Ja, alles. deed je de speulers dat dan of deed Nee, je nee, dat? nee. Die deed Om die speulers te ja, kloten? ja, die kooplo deed dat nou. Wat wordt dan bijvoorbeeld heel leuk om die speulers mee te kloten? Ja, noem eens maar op. Die gekste Geertje had dingen. zoveel En uitgesproken. zo'n hebben we allemaal loekjes spoken. Requisieten die er niet een keer niet meer horen. Ja, Best wel. ja, ja. Ja. En dat is Of er wordt wat alles neergelegd. Weet je je wel. moest Jean toen net moesten de Jean. Ja, hadden we zakkogaar. Ja. Die moesten opkomen. En hadden we zo meetjes uit erin. Ja. Dat speelde er mee. En dan hadden we er een papool iets in opgehangen. Dus duister. De mensen Dat die ziet zo- dat niet. dat ziet dat niet, dat schrikt je daarna. Ja, alleen wie de deur opging, weet je wel. Toen zogen het, wat de hong. Met een volle zaal. Ja. Ja, uiteraard. Ah, dat is dan, en dan, maar dan moest ik in de speulen, hè? Als, Hartstikke goede groep is dat, hoor, die van de show. Hè. Maar ondertussen hebben ze heel jong Ja, ja. vrolijk, hè. Ja, allemaal jonge aanwas. ja, dus een bloeiende club. Ja. Jawel, Ja. wel. Wel. Kijk. Want we hebben 1 april, nu... dat is geen grapje, hè? Nee, dat is Nee, nee. echt. Hey, die Ja? auteur, die is ook zelf speler bij de show, hè. Ja? En Alwin Grijzeels. ja, en die heeft het stuk geschreven. Oké, en Vlammende Pan giet over... Ja, Een en dat restaurant moest of zo, hè? doorvragen. Ik weet niet. Mijn dochter is er ook niet. Oh, die is ook bij de Ja, show, ja, hè? ja, ja, klopt. Waar giet Vlammende Pan over? Je kan ze even Een reclame maken, restaurant. hoor, Dit is een restaurant. Ja? En in het restaurant wil Geer de derde diamant verdienen. En dan komen een recensent. En ja, dat gaat helemaal in het 100 natuurlijk. hè? En de derde diamant is zoals Michelinsterren. Ja, zo Ja, is dat zien, ja. ja. Dus, En dat loopt allemaal uitgerekend als er is een cent komt. ja, dat gaat alles fout. Want ze weten dat er een recensent komt, maar er gaat van alles gebeuren. En weten ze ook welke gast de recensent Nee, is? dat of is een verrassing. Ah, oké. Dus je moet zeker komen kijken, is echt leuk. Welke rol speelt Stig? Ik speel geen rol. Oh, die speelt geen rol? Nee? Nee, dit jaar mag ik de taken doen. Misschien nog zit je me wel bij de jassen of bij de rie aanwijzen. Of
Of een koffie of zo lekker. Ja, Ja, dat, nou, Iedereen duidt wel wat. ja. Hè? Dat is altijd gespeeld. Mijn Ja. zoon Ja. die is er ook bij geweest. Eerst die koren, later nog mij spelen. Oh. Maar de hoenen wel weg, dus het is een beetje rottig, hè? Moet je wie drie. Ja, dat is met Wie drie, repetities en zo al heel... Ja, daar ja. met z'n dus de waarschuwing te wiet. Nou ja, we hebben even reclame gemaakt Nou, voor ook huwelijk. En hè? dat is- Want we hebben gezien wat het opgeleverd hè. Met, idee. Ja, dat is wel geil. Die hebben Nog we één. Nog eentje, ja. Is eigenlijk, ja, dat waren de klasse spelen. Maar dat uit nog regie. Dus is ook goed. vandaag is de dag, tot slot, hoe gaat je het vieren nog? Dadelijk komt de family Ja? Wat vrienden. en wat vrienden. Maar hij is een beetje klein. Gezellig, klein. Ja. We doen een klein. En dan morgen hebben we een keer lekker hoe dit, hè. Mogen we Morgen eten. Met de over bubs. Roos, met de kinderen. Nou, nogmaals, proficiat. En Dankjewel. weer dat zijn we ook weer voor 10 jaar.